Die vraag is actueel na 3 inbraken in Haas. Daar waard een kaaikostje na alle gedachten met een brekkiezer iepenbrutsen wanneer de door iepenen waard. Een vrouw van 88 wie een van de slachtoffers ze verstoor na de inbraak door een hartstilstand. Als zoiets gebeurt en komt in Nijs, dan jouwt het ongerechtheid. En dan krijg je wel vragen van, zeker van oudere mensen die afhankelijk zijn van zorg. Van is het wel veilig en kan Els niet eens samen binnenkomen? Nou, dat is dus net zo. Maar je kunt nooit uitsluiten van ieder huis waar je in wil, komt binnen. In Friesland hebben duizenden benamen oudere mensen die thuiswagen nodig hebben zijn kaaikostje. Die klusjes worden leveren door het hulpmiddelencentrum in Burgum. Commercieel manager Jeannette Veenstra spreekt van een vervelend incident. Het is en blijft een incident, want wij hebben meer dan 4000 van die kluisjes uitstaan. Tot de dag van snijden wie er nog nooit iets mee gebeurt, in ieder geval net bij u bekend. Maar goed, het zorgt natuurlijk altijd voor ongerustheid, dit soort dingen. Het bedrijf zocht lijkt wel eens geen reden om nou de levering van de kostjes stop te zetten of de klusjes aan te passen. Eerst werd het onderzoek van de politie afwachten. Intussen wil ik gewoon ouderen geen gebruik meer maken van de kaaiklusjes. Ze moeten wat oors bedenken. Nou, als je die sleutelkluisjes die worden gebruikt om de sleutel in te bewaren, zodat het thuis nog binnenkomen kan in gevallen van nood of om zorg te verlenen. Dan kun je ervoor kiezen om die sleutel bij die buurvrouw onder te brengen of bij die baan of wat ik maar. Maar het wil meestal in de omgeving wezen die bereikbaar binnen voor de thuiszorg. Ja, dat is een heel plausibel alternatief. Ja, en er zijn dus nou mensen die zeggen dan doe ik dat maar. Ja, dan doe ik dat maar. Joen in het tv-programma Opsporing Verzocht omdenken van de inbraken in Haas.